zit hier naast een famous actor. Ja. Famous actor, Wimpy. Famous actor, Wimpy. Ja, Wimpy, want toen hast al een hele protte ding doen. Ja, zeker. Op 34 keer moet een heel ander. Nou ja, maar daar hast ik al verschijten de films zitten. Ik nog, ja. Komt er ook nog een Scootse-film? Ik denk het, als er komt, dan wil ik er heel graag om uit, maar ik denk het net. Ik weet het zo net. De subsidie, hè, subsidie. Ja, maar ja, goed, het zou wel mooi Het wezen. zou hartstikke mooi wezen. Misschien dat Steven er wel wat mijn kind. Ik hoop het en dat hij me dan vraagt, ik zo mijn best man, tegen mijn Als hij best dan man. daar vraagt, was dat ik even terug en dat ik het besteed? Ja, doe ik, beloof Ja? ik die. Ja, ja. Nou, gist morgen ik naar je woord? Ja, daar zijn we morgen al even in, ja. Bist Ja. u een verwoed scootje? Nee, ik ben net een verboed scootje zelf, maar wel iemand die graag een biertje drinkt. En Oh. dat is, en de gezelligheid, daar hoor ik heel bot van. Maar dat hebben we hier. Ja, daarom denk je ik. Dat is een hartstikke prima ballerina. Ja. Nou, hey, dank u wel. Graag hier, Vanke. En ik wens je nog een hele noffelijke dag. Fijn, dank je, ik. Oké. Ja, oké. Hoi. Hoi.